Om studenten zover te krijgen dat ze help ziekje, begint het centrum Manje met een campagne. Omdat als je seksueel geweld hebt meegemaakt, dan is dat sowieso al een hele nare ervaring. Mensen voelen zich daar ook soms schuldig over. Van had ik er iets aan kunnen doen? Had ik daar niet moeten zijn? Of had ik dit niet moeten nemen? Het voelt naar. Het is ook vaak iemand uit de bekende kring, uit je vriendengroep bijvoorbeeld. Waardoor je het allemaal niet goed kunt overzien en dan er niet echt over praat. Veel mensen zwijgen hierover. En daarom is goede help noodzakelijk. Dat kan trauma's voorkomen. Als je jong bent in deze leeftijdsgroep, dan ben je nog volop persoonlijk in ontwikkeling. Dan ben je nog helemaal aan het ontdekken wie ben ik, wat wil ik, wat hoort bij mij, hoe wil ik mijn leven leiden. Dat is persoonlijk, maar ook je seksuele ontwikkeling is nog volop gaande. Als daar bruut een deuk in komt, als iemand zomaar over jouw grenzen heen gaat, waar je in principe nooit iets aan kunt doen, dan is je wereldbeeld ook in één keer anders. Dan is de wereld niet meer veilig voor je. Bij de Hegerskwallen hadden de decaan voorlichting gekregen hoe ze hiermee omgaan moeten. Ze bewies mij de campagne. Dat denk ik zeker. Dat de bewustwording van dat er hulpverlening is die hierop gespecialiseerd is, dat er is. En dat ze zich weten welke wegen ze dan moeten bewandelen, waar ze zich naartoe kunnen gaan. Ik denk dat dat heel erg belangrijk is.